50 uur en 40 dagen. Zolang wie Pieter Rekker werkzaam bij Enital Primo in Boetenpost. Als 16-jarig jonkje begon hij ermee werken en nu is het na al die jaren tijd om afscheid te nemen. Het zal heel bot wennen. Ik ga vanmorgen een beetje heen fietsen. Toen dacht ik van, ik weet niet hoe dit jaar komen, maar ik geloof wel dat het goed komt. Ik ga vanmorgen zelf inhalen. Ik ben eigenlijk nog nooit te laat gekomen. Ik heb me eigenlijk nog nooit versleten. Ik denk nog, ik kom vanmorgen een uur later, maar ik ga vanmorgen 4 uur lekker. Dat is eigenlijk niet lukt. Pieter is jet iets binnenkwam op de afdeling kettingkasten. Die ik op solliciteren. Op school, dat doe je net. En toen kwam ik hier de maandje mee anders en toen zei het boord de haatje mee van jongen kom doe maar in mij, ik ga wel een mooi werkje voor die. En die had me in het magazijn gebracht en ik ga je nooit bij mij weg. Schitterend mooi plak. Ik zag hem foto van ik denk ja dit is, je mag blijven. En tussen alle collega's waarmee hij samenwerken had, stier er één wel heel dichtbij. Pieter zijn eigen broer Dirk. Dirk die moest van school af. En hij had altijd gezegd van het is goed aan van school gaan, maar je komt er net tussen zitten, dan zie je maar werk. Dus ik was aan het polsen en dat soort dingen. En toen zei ik, ik ga een broer tussen zetten, kan die direct komen. Nou, daar had de baas, de Scoortstra, die zei eerst van, dat ben ik net zeggen dat dat wel kan. Maar hij zei, we proberen het gewoon. We proberen het per maand en dan zitten we dan eens even weg. En na 2 maanden kwam er bij weer om en dan zei jongen, dit is het. Hij zei van 12 broers ben ik van, hoe bestaat het daar? En we werken in maar kwam er. Schitterend mooi altijd gewoon. Voor de collega's zal het wel even wennen wezen als Pieter straks net meer hoe de werkvlier rint. Maar voor zijn eigen broer Dirk verhoort het er misschien wel het meest. Die moet zelf de krant ophalen aan. Die moet, ja, dan was zelf op tegen dat de krant op mij neemt. Bedankt Pieter. Nu breekt er een nieuwe fase aan. Het wordt tijd om van zijn pensioen te genieten. Op blijft hij langer aangewerkt en dat zal al even wennen. Dat is zijn plekje al even vinden, maar ik geloof wel dat het goed komt. Ik heb hobby's genoeg. Ik mag graag keuren en we mag graag fietsen met beiden. En ik ga de motor, maar graag motorrijden. En ik ga mijn diamond painten wel. En dat komt vast goed. Ik ga het zelfs al opraden van lukt het even net dat ik weer omvallen kan op een of andere manier.